Grote tableaus zie je wel vaker. Maar ons zijn ze haast al jaar fabrieksmatig of met de computer maken. Zeker in Nederland binnen geen grote handmaker tegeltableaus te vinden. Maar dit exemplaar is heel handwerk. Zelfs de tekeningen binnen van de hand. In opdracht van een rieke Duitse farmaceut die het verhelen waard op het wijnhuis Château Moukrani in Georgië. Toen had je dat kasteel gekocht met de wijngaarden eromheen. En het bij ons een opdracht neerleid om iets te maken dat minstens 20, 24 meter groot was. Want het moest de hele zijwand van zijn zwembad daar betegeld hebben. Ja, en toen was de opdracht vrij snel binnen. Hier hebben 9 mensen aan het werk. En de tegelmakers, de vormers, de glazuur, de ovenisten. Iedereen heeft zijn steentje bijdragen om tot het resultaat te komen. Njoge meisken, alle lieke wichtig vanzelfs, maar de schilders hier de dreigste opdracht. Want ja, hoe doe je dat op zo'n oppervlakte? Lucia Bacciano had er haast 3 maanden aan werken met haar collega. Zo'n schilderij moet je in zijn totaliteit op elkaar af kunnen stemmen. Je ziet diepte, de heuvels in de verte. Je ziet mensen helemaal vooraan. Dus te proberen vooraan helemaal een beetje details neer te zetten. Maar dat betekent dus, je begint met een deel en je begint met het bovenste deel. En dan moet je het aan elkaar schakeren en helemaal op elkaar afstemmen. Nou, dat is lastig. En de opdracht jouwer? Het hij hem al jongen? Hij is steeds nog niet nieuwsgierig. We hebben elkaar een paar mailtjes opgestuurd. Meer van de mailtjes zie je niks. Dus ik weet niet hoe blij die verrast wezen zal als je dat dan straks ziet. Dit tableau bloot dus net in Nederland, maar ik het wel een hazer mooi. Bij opgravings wat een tegeltje uit 1600 voen. Dat komt waarom in het tableau. Dus Hazer Baggers gaat naar Duitsland? Ja, zeker. Ja, daar lusten ze een hele hoop wien krijgen. Het tableau is morgen vanaf 10 uur nog te bezien, dan verhuist het naar Duitsland.